Hallo, ik werk bij Cropper en ik ga in dit filmpje laten zien hoe je een perceel kan opdelen door randen. Een rand kan je binnen- of buitengewas perceel tekenen en kan volledig of gedeeltelijk worden ingetekend. Je selecteert allereerst met de muis het perceel waar je een rand wilt intekenen. Vervolgens klik je op de tekentool Teken rand. Er opent zich nu rechts een menu. We tekenen nu eerst een volledige rand binnen het perceel in. De breedte van de rand staat standaard op 5 meter. Wij maken hier nu 20 van. De rand is nu duidelijk te onderscheiden van de rest van het perceel. In plaats van de breedte van de rand in meters aan te geven, kan je ook het aantal vierkante meter binnen het perceel aangeven. De breedte van de rand wordt dan automatisch berekend. We tekenen deze rand nu niet en annuleren. Ik ga je nu laten zien hoe je een gedeeltelijke rand intekent. Je selecteert weer het perceel en de tekentool. Een gedeeltelijke rand kan plat of vierkant zijn. We gaan eerst een platte gedeeltelijke rand intekenen binnen het perceel. Klik met de klok mee op de blauwe punten waar de rand tussen moet komen. Wanneer je tegen de wijzer van de klok inklikt, krijg je juist het tegenovergestelde. Boven en rechts van het perceel is nog ruimte tot het aangrenzende perceel. Deze ruimte willen we bij het perceel betrekken. Wanneer we nu op buiten klikken, wordt de rand buiten het perceel gelegd en ligt nu tegen het andere perceel aan. De rand is nu te smal, dus we passen deze aan naar 22 meter. Je geeft de rand tot slot een naam en je slaat op. De rand wordt gezien als een apart perceel, dus de eigenschappen van de rand kunnen ook apart van het perceel worden aangegeven.